Ja, eens kijken. Oh ja, hoe gaat het over? Over vleu op de staart. De spelers die zijn op zoek naar een nieuw avontuur. En dat belooft leefde. Met een glimlach, ja. En dadelijk gaat het zich hier afspelen op deze geweldige bühne. Met een spionerende moerbloem. En een charmeur die op eieren lip. En een frispanellende zwijgergek. En een vriendster die royaal over de datum is. Ja. En zo zijn er nog veel meer figuren. Ze lopen zich toevallig tegen het lief aan, hier in dit kuuroord. De patiënten kuren zich eens lekker op elkaar uit, tot ze zich goed aan elkaar kunnen wennen. En dat het kookpunt hun bereik is. Je zult het zien, maar je zult het ook horen. Wij begint met een molenmaker, die eindigt als een verlezer. Maar wij begint als een verlezer, die begint... ja. Nou, ik zou zeggen, heel veel plezier met vleu op de staart. Ah, nee, de muziek van dat Charlotte, daar is het toch niet goed voor, hè? Goedemorgen, juffrouw Geels. Zeg, goed geslapen? Heerlijk. Zeg, weer je niet? Ga een beetje krankjoren van de muziek van dat Charlotte? Nee, helemaal niet. Nou, ik heb een mededeling voor jullie. Uw masseuse heeft me gebeld en ze hebben me gezegd dat ze een half uur later komen. Ach jong, dat is helemaal niet erg. Ik ben lekker bezig en zo zit ik ook flink op. Jo, dat zie je niet. Man. Zeg, dat heeft je tijd en geld gekost hoor. Ja. Goed. Nou, ik zou zeggen, doe ik niet over werken hoor. Zeg, ben ik goed? Oh, als je voor massage komt dan wat? Je zit nu hier hoor. Ja. Jansen, met 2 S'en joh. Van de super hè. Ho, ho, ho. En van de sexy. Nou, nogmaals, welkom. Ik ben Pim, ik ben de keurercoach en problemen of vragen niet lang hellen, Pim bellen. Oh, laat dat even goed doen. Kom eens ik. Wanneer kan ik hier het middageten verwachten? Middageten? Ja. Heb je dan nog geen ontbijt gehad? Ja, dat is alweer een uur geleden joh. En ik heb er een bad moeten doen mee. Ja, daar is er een beren honger van hè. Luister, om je dan dat hongerig gevoel te doen, heb ik een goede tip voor je. Ja. Je gaat die rechts de hal in en dan pak je door en dan bij een glas en een glas water, hoe door geen krachtige bron. Joh, wat, dat is even kamelen zeg. Maar ik kijk, maar dat is altijd nog als ik heb hier pilsje of zo gaat zien. Ja. Zeg, noem me niet kwalijk, maar dat wordt toch Eieren Jansen niet waar? Eieren? Nee, ik heb alleen maar een naam. Jawel, dat zat met eier langs de deur. Wienand heeft een andere vorm. Dat wil zeggen, die honderd is van zijn vrouw, dus die eier ook, hè. Wienand lummelt hem alleen, gaat met rond. Dan gaat hij midden op de straat staan en dan schrijft hij heel Veese eier, kakelveese, sarreleier. Ik snap het, je zit natuurlijk in de klant van hem. Oh nee, ik woonde al lang niet meer. Maar zijn vrouw, mijn vroegere schoolvriendin wel. En omdat Wienand mij niet kent, dat komt omdat ik genoeg een bril draag. En een vuil met daar in haar kapsel als toen. En dat is mij goed ook. En waarom zou hij u niet mogen herkennen? Kijk, als ik incognito ben, hè, kan ik dan veel beter zaduwen wie de werkzuwe mijn vriendin bedreug. Ik heb hem nooit anders gekend als een regelrechte steunsmeseerder. Maar, kan je hier zwiegen? Wie het graaf? Oh, dat vind ik heel fijn. Dat ga ik nu even ophalen. Ja zeg, dat water, dat is ook geweldig. Maar waarom zou ik kieskeurig in een strandje, dat is wie een lekker pilsje. Oh zeg, dat bronwater, dat is er eens aan mij zeg. Meneer Jansen, ergens heb je gelijk. Maar aan de ene kant zitten we hier niet in een kroeg, maar zitten we hier in een kuuroord.
Zeg, kijk dan eens. Kent ze pokeren? Maar op de eerste plaats heb ik toch geen geld voor. En op de tweede plaats, ik ben hier in dienst. Ja, maar dan kan ze me dat toch een tip geven hoe hier gegokt wordt. Daar zou ik ter zijner tijd waar ik het voor kunnen invallen, ja. Ja, ik heb nog niks bij me dat regel wordt strak. Dan heb ik een gratis tip voor. Haha, toch. Vanavond draait er in de recreatiezaal een PowerPoint-presentatie over het seksuele leven van de hangbuikzwijnen. Nog een hangboekvergers zie je niet toe. Dat ik toch niet geïnteresseerd ben. Zeg, dat is zo'n fijn, slanke gezel, jong. Oh, dat kan ik wel beter willen verweg met zo'n gaat. Je valt met de konje in de boter. Oh, dat zou ik. Overmorgen heel professor Hoogwaard hier in vuurdrag over het sociale leven van de gezellen. Ik ken u geen plaats. Nee, laat dus, dat maar niet voorbij gaan. Laat dat maar niet voorbij gaan. Loester, die zullen toch wel wat van die speelse kipjes. Of van die koekende zwijntjes. Of van die kipjes wat ze door het nos lopen. Ja? Meneer, vogelen valt niet onder mijn competentie. Maar die lopen toch zeker van die jong verpleegsters rond. Dat is waar. Maar die zijn er alleen maar voor de begeleiding en de verzorging van de patiënten. Haha, laat dat even doen. Kom eens, ik ben patiënt en ik moet ook begeleid worden. Eén moment. Ha, ik zie het al. En nu is zuster Bernadine toegewezen. Oh, ja. En ik kan ik verzekeren, het is juist het tegenovergestelde daarvan wat hier zo. Ik wens u heel veel plezier. En, is het gelukt? Prima. Maar dat kan nog fraai werden niet. Oh. Zeg, je kent hier pokeren. 8 jaar dan. 21. Mama, wat is zo op zich. Hallo allemaal! Oh, en dan word je nog zo'n morgen gezegd. De opkomende zon. Dan moet toch daar de oosten zien, hè? Je zit volgens mij niet hier. Ja, gisteravond kakelvlees aangekomen, zeg je. Oh, nou, dan mogen we zelf wel feliciteren. Want het is hier werkelijk fantastisch, joh. Maar dan komt je zelf nog wel achter, meneer. Jansen met 2 S'en, joh. Van super, hè. Oh, en van sexy, joh. Ja. Je zit in een grapjas, het beveelt me wel. Ja. Dus ik, wat gaan ze ja 3, hè? Nee, nog nooit, nee, maar want, weet je, dat heeft mijn verantwoordelijkheid voor mijn medewerkers nooit toegestaan, nee. Oh, je hebt medewerkers. Ja, 2. Met weer? Ja, 200. 200, zeg, en wat produceert je dan ze alle? Ja, weet je, mijn medewerkers zijn eigenlijk zelf verantwoordelijk voor het productieproces. Oh, maar dan zit je dus een zakenman. Ja, dat kent zo. Ik ben de hele dag op paard, zal ik maar zeggen. Op zakenreis, hè. En loopt dat, die zaak van u ook een beetje goed? En wie? Ik denk al aan uitbreiden. Oh, want ik hou bijna mijn verblijf hier in de kuur op met een afzeggen. Kent ze nog gewoon? Oh, gelukkig niet. Anders zou je weer ons niet leren kennen, hè? Nee. Zeg, en wat doet je vanavond? Zit je getrouwd? Maar, dan zie ik toch goed. Oh. Met wij hebben we dan nog hier het genoeg, hè? Jansen, Charles Jansen. Oh. Jansen, ook met 2 S'en natuurlijk, van super en van sexy, hè? De meneer het ook Jansen. Ja, ook met 2 S'en natuurlijk. Nee, ik heb maar 1 S. Oh, dat zit hier alleen maar super, hè? Pardon, je bedoelt. Ja, een grapje, mijn beste.
Maar zeg eens. Volgens mij wacht je nog nooit die drie, hè? Nee, ja, ja. Ja, kijk. Hij is dat toch goed geschoten. Zeg, als je rug denkt, zou het gewoon verveilen in de tijd dat je hier zit, hè? Mag er best bij mij komen. Oh, wacht eens even, zeg. Ik word het eerste niet, hè. Ik heb de oudste rechten, hè. Oh, dat ben jaloers. Ik jaloers op Ja, jou. dat bevilt me wel. Ik jaloers op jou Porsche dan. Maar, dat kan toch graag een concurrent voor mij zien. Maar ik ben niet de belangrijkste man in de stad. Ik ga niet daar het ambt van burgemeester bekleden. Oh. Je kan ze mij alles vragen. Heb je soms zwijgelen? Nee, zwijgelen heb ik niet. Je hebt wel een aansteek. Maar je moest niet roken. Maar ik wil ook gaan niet roken. Heb je misschien zwijgelen? Nee, zwijgelen heb ik niet. Maar ondanks dat, vuur genoeg. In mijn bloed. Ik zet elke vent in vuur en vlam. Heb je misschien zwijgelen? Als ik mijn woonjaar en engel kreeg ik problemen met een mens. Als ik tijdens van mijn verblijf tot gezelschap daar zou kiezen. Nou, ik heb geen mens meer. Ik ben weduwe. Maar wat een heel vrolijkheidsbegrip wat ik bedoel. Oh, ja. Ja, ik heb een uitkering die er niet om lucht. En ik ben alles behalve een treurwillig. Oh, wat geeft ze dan dus een avond bijvoorbeeld doen? Dansen gewoon. Ik geef ze met. Ja. Hier bied je weer op. Dat is een heel leuke dans met discreet schemerlicht. Oh, op zo'n spontane oede, die kan ik toch niet nee zeggen dan? Ach, en een huurling. Welkom, meneer. Jansen, Charles Jansen. Ach, nog een meneer Jansen. Dat klopt, maar met een klein verschil zie je niet. Althans op papier. Ik ben de kuuroorcoach en de problemen, vragen, Nederland halen, bellen. Heb je misschien zwijgelen? Nee, ik ben een verstokte neetroker. Meneer Jansen. Meneer Jansen met dubbel S. Uw masseur verwacht ik in cabine 3. Zeg ik, dat strafste. Ben ik mich toch helemaal vergeten voor te stellen. En het is nog wel dat me zo genoegen kennis met u te maken. Engel. Dolores Engel. Maar je mag me best Dolly noemen. Jansen, Charles Jansen. Ja, dat wist ik al. Maar wat ik nog niet weet, zit je getrouwd? Nee, ik doe liever vispanullen. Oh, en wat vispernult je dan zo alle? Beroemde boerwerken met zwijgelen en mini kleed. Ah, bon. Wat een saai bezigheid. En een man wie u heeft toch een veel interessantere hobby nodig. Ik zou er nog wel een paar weten. Nee, dank je. Ik kon zo helemaal aan niet trekken. Nou, zeg. Maar als we nu een zwijgelen nodig hebben, dan mag er best naar mijn kamer komen. Ik geef u dan zoveel vuur, dat je in no time met lichterlaaien staat. Ja. Dan heb ik net kolik, mevrouw. Ik word net lastig vallen. Zeg, je sukkelt zo te zien niet alleen met die gezondheid, hè? Maar, wat gaat je, waarvoor zit je eigenlijk hier? Nou, ik heb nu even vrij. Normaal ben ik bibliothecaris. Oh, interessant, maar ik wil toch weten waarvoor dat je hier zit. Ja, nou, ik ga een ongeluk. Oh, niet doet gekeken bij de versteken.
Nee, ik ben gevallen met een ladder. Op een kop? Nee, op een rak. Oh, maar dan zit je hier aan het goede adres, joh. Je hebt ze zo weer helemaal in model. Want ik ben al de 4e keer hier. En na elke kuur heb ik weer de energie van een teenager. Maar als je dan nog zo fit zit, waarom zit je dan nog hier? Ik bedoel, je mankeert helemaal niks zo te zien. Nee, maar mijn beste, men heeft toch ook eens een verzetje nodig, hè? Weet je, ik geloof dat die lied aan het wekkersyndroom. Huh? Wat wil dat zeggen? Dat die niet meer goed tik. Alsjeblieft, mevrouw. Ja, maar die breed hier. En wat ze aan heeft. Zo'n duistere, zwarte regenjas. En zo'n zonnebril. Dus zou ze het leven er duister van gaan inzien. Maar is wel ganz gemakkelijk. Zo. En dan een bezoek aan de kapper zou er ook niet mee staan. Nou, ik vind het kapsel van die dame anders gans aan leuk. En leuk? Het is verschrikkelijk. En moest ze zien, die heeft nog geen kick van haarzelf gegeven. Dan ben ik toch een heel stuk gezelliger, hè? Zeg, wat doet je vanavond? Vispanullen. Alweer met zwijgelen. De volgende, alstublieft. Even kijken. Ah, mevrouw Engel, hier zit in de buurt. Die mevrouw is voor mij. Maar juffrouw Geels wil alleen maar door een vrouwelijke masseur behandeld worden. En aangezien Olga er nog niet is, moet hier voor u gaan. Weet je het zeker? Nou, Julius, dat is de meest heerlijke masseur die ik ooit ben tegengekomen. De knetig met die hang, zo heerlijk door en door, zalig gewoon. Nou, dan moet je het zelf weten. Maar ik laat me de heerlijke tête-à-tête met Julius met zijn sterke hang niet langs de naast gaan. Doedels! Het is toch wat bij de beste af. Heb er hier gelukkig geen last van, hè? Hier is toch respect en beleefdheid. Vult me nu pas op, hè? Dat ik in uw gezelschap helemaal niet stammer. Dat zal wel komen door uw rustgevende uitstraling. Maar dat meent van Engel, hè, die Dolly, die maakt me hartstikke ramfoksbeeld. Oh, die knieën die gie of ze een stuk deeg mis. Oh, en als dat niet al genoeg is, vind ik nog wel nog nodig voor gymnastieken. Dat is toch eigenlijk wat ik het vuil van de koeien allemaal. Oh. Juffrouw Gever, uw masseuse is ook gearriveerd.
Oh, gelukkig zeg je. Zie je waarom die wanneer de hoos bij jou gaat van jongen. Oh. Weet je wat het is? Die overjarige taart, zegt hij, die kost ik beter dan zie die looppiep laat me zeggen. Want dat gehoord van die, dat moet hij toch ook mateloos irriteren? Nee, bij mij gaat die helemaal niet liggen hosten. Weet je wat? God, die tante, die kunt me hier is bekend van voor ik veel heen was. Ik moet erachter zitten, kom ik die strieplank van ken. Alsjeblieft, meneer. Je kent die aardige dame toch niet vergelijken met een strietplank? We smaken wil niet te twisten, nou, of wat soms. Maar regen dan eens. Kent u poker niet? Nee. Wat? Hartenjagen? Ja, nee. 21. Nee, ook niet. Ik eet vis per nullever. Vis per nullen? Dat moet toch hoe vervelend zijn, zo gaat. Nou, nee, integendeel. Ik zou eigenlijk nog veel meer tijd moeten hebben. Tijd? Dat is eerst gaat tijd, joh. Tijd. Oh, daar zit ik ook met. Ik heb me dat programma van die bekeken. Dat is niet om te filmen, zeg. Nee. Dat begint het 's morgens vroeg al. Weet je wat? Met zo'n bubbelbad zo. Direct erachteraan een heel koud bad. Moet ik alles voor wegtrekken en niks meer terugfunst. Maar. Dan moest ik ook gymnastiek, hè. Hallo. Dan masseren. En een aanspraak bij de kuras. En zo gaat het maar door, en zo gaat het maar door. Het zal allemaal wel zo moeten, anders heeft ook geen zin om hierher te komen. Nou, ik hou me het leven in een kuur, wordt toch anders heel anders voorgesteld, zeg. Anders? Wie bedoelt je dat dan? Nou, weet ze, overdag zo gaat uitrusten, dan gaat liggen, dan jong. En dan s'avonds lekker op stap gewoon. Ja, gaat dansen. En die gaat opbuikelen, wat ik het leven gaat kind vooraan gaan namen. Maar hier, zie goed. Maar als je de kuur met goed gevolg doorstanden hebt en ik weer fit voelt, zit je alle inspanningen die je voor hebt moeten leveren ook weer zo vergeten. Fit, jong, fit. Zie, hop, tja, hop, tja. Kan ze wat fit zien? We leven hier. Moet ik dan ook opmaken dat je eigenlijk geen klachten hebt? Ja, ik heb wel klachten, hè. Maar niet op het gebied van mijn gezondje. Jong, weet je wat ik hier mis? Ik mis hier weet zo'n ding van zo'n 1000 weken oud. Zo'n Barbiepop. Maar wel een levende, hè. Of een ander knoebeldingske zo, hoor. Maar, jong, het mocht er van mij nog meer zijn, maar allemaal niet zo. Dan zou ik je eens gaan zeggen, hier in die boek vindt ze nog geen groen blaadje. En als ik dan ook nog denk aan dat Hoosenbreiend vergat, dan geet ik de zin toch geen ganzeuren, zeg. Geef nog niet altijd zo aan op mejuffrouw! Dit maar even, het is zo, het is heel. Maar jij dat zo juffrouw platvoet of ze gaat vlees of tutte griezen doef. Nou, Jansen is ook anders geen naam hoeveel van hoe schijnt. Het halve land heeft jou zo. Wat zei ze toen, schat? Is wel onze naam. Dan kent ze zich achter voor schoelen, als ze het goed kunnen. Voor Soelen? Ja. Snap ik niks van. Ik heet je ook Jansen, met de voor Soelen hoef ik me niet. Oh nee, hoor. Nou, zomaar zo'n ensgemak kan gebeuren. Maar in vertrouwen. Heb je dat stuk verdriet van dich nog nooit eens naar de molkerij gewenst? Oh, wie durft je? Je meent toch zeker niet dat ik mijn mama... Jongen, ik heb het toch niet over de moeder. Ik heb het over een vrouw en er ook een been. Minst, ik ben een kind getrouwd. Oh, dat bovenst toe, zeg, dat bovenst toe. Oh, ik ben wel getrouwd, jong. En vraag me niet met wat van je. Met een regelrechte fix. Ik ben blij dat ik de hele dag op stap ben, op zakenreis. Maar hoe weet ik het s'avonds weer heen kom? Dan heb ik nog geen minuut rust meer in de brie. Niks meer. Ik probeer nog een pilsje weer gaan drinken. Nee? Ben doe maar blij, jong. Dat is hoe het zo'n draad niet is opgescheept. Echt hoor. Nou, neem ik niet kwalijk. Maar waarom zit je dan getrouwd met zo'n draak? Ja. Och, dat vroeg je gewoon hier een tijd af. Maar ja, gelukkig ben ik nu ver weg van die fles bovenwater verlost. Oh. Die kanarie, dat had ze moeten horen, hè. Wie dan hoe zag mij voorschreef, wie naar het koer te komen.
Die wil mich niet laten gaan. Nee. Die wil mich niet laten gaan. Maar daar houdt deze jongen op gevonden. Ik ben begin te klagen en te klagen en te steunen en te kreunen en joh. Oh, en dan pijn en rukken. En zo heb ik bij ons rondgelopen, die moest ik wel laten gaan of ze wil het weten. Oh, dat wil ze niet weten. En ik kwam klagen met de pijn. En zongen ook met die gedingste pijn? Ja, die pijn heb ik gekregen met het kromplopen. Hier zit een regelrechte gek! Nee joh, ik ben al lang blij dat je hier rechtop kan lopen. En wat hè? Als de kuurarts erachter komt, dat hier gar niks mankeert. Oh, met nee, dan zit hier de pisang. Jongen, maak dich maar geen zorg, Ik heb ten oenzas van ons oog, jongen, dat heb ik fijn voor de gek gehouden met dat ding. Oh, geen probleem. Wat geweer. Nee. Hallo, daar ben ik weer. Oh, best gelukt. En wij van deze twee Adonissen wilt mich met helpen naar de fitnessruimte te komen. Daar meneer Jansen door. Ik mag nog immer op mijn massage. Oh, het zal ik waar genoeg gezien, hè. Maar zou ik nog 1000 mogelijke zangers willen begeleiden? Meneer Jansen, uw masseur verwacht ik. Boah, echt zo'n type van het merk Slome Heini. Ben ik zo blij dat je wat meer temperament hebt, mijn directeurke. Ja, maar immers met 10 kwaliteiten, dat kost me ook totaal geen moeite voor, nee. Nou, dan zal ik ervoor zorgen dat weer niks tekort komen. Oh, dan werd dat hier van fantastisch, vergrandioze weken, hè. Oh. Wieso? 4 weken. Ja, zolang is mijn oponthoud die in dat bureau. Zolang blijf ik hier. Oh, en daarna dan, hè? Och, daarna, dan is niks meer grandioos. Dan bent de winkel hoe de ganse andere ook, joh. Oh, nee toch. En wie durft er dan zo gemeen naar mijn directeurtje te blazen? Dan moet je het wegbrengen. Nou, hier de gang door, tweede deur links, steun de menknop. Nou, mijn hoofdhaar, nee. Ja, maar ophouden is heel ongezond, hoor. Ja, maar zeg, over brengen gesproken. Ja. We moeten ergens een bezoek brengen aan die leuke tent waar je het zo strak over hebt. Ja, want dan kent je heerlijk dansen. Och, nee, joh. Ja. Heb ze die pijn gedaan? Hoe kan je me toch niet zomaar laten vallen? Ja, maar ik hoor het toch gaan niet op bedacht. Maar mijn meneer, ik zal ik in vervolg heel goed vasthouden. Begint het gehoos alweer? Och, laat die toch hoosten. Want we weten met de twee toch fresh 100 dingen was met bezig kunnen houden. Ja, ik heb nog wel een paar ideeën. Als je tenminste interesse hebt. Maar zeker, dan ben ik toch voor je. Want toen heb ik graag een verzetje. Moest ze maar denken. Dan loopt die draverie van mijn medewerkers. Die zitten meer daarachter me. Dat is heus een pretje. Oh ja, maar mijn directeurke, dus zal ze zeker wel een secretaresse hebben. Die een hoop werk goed handpakt. En die is natuurlijk ook piepjong. En heel knap. Oh jong is ze. Maar de rest? Mevrouw Enger, terug is het nog even een stikken geblazen. Nou, dan op naar het gevecht met de spiertjes. Oh, dat word ik met, hè. Oh, joh. Als Eieren Jansen wist dat ik Brenda per telefoon gewaarschuwd heb, zou hij zo de kloon niet doen, dan niet, hè. Eigenlijk jammer dat je niks mocht kallen. Want anders zou er mij aan mijn stommer kennen.
Is dit nog vrij? Over 10 minuten moet ik bij de kuurarts zijn. Ik fijn nog even de tijd om te gaan kijken hoe hier ergens zwijgelen te krijgen zijn. Ja, is voor mij een hobby. Is dat uw hobby? Oh, zeg. Wat een wonderzone zaal. Oh, zeg. Och, zo gaat heb ik me altijd al gewend. Och, gewoon zalig. Oh, heerlijk. Oh, ja. Oh, moet ik nog gauw achter me zwijgen aan. Här blir ju ett par gånger i veckan. Lätt! Från Dalarna. Dalarna. Men du är rätt jävla sexig självmord. Snygga då först. Ja, ik ben Lola, zwarte Lola. Ik ben Lola uit de stripteasebar. Rode lippen, zwarte nylons en een massa brullend haar. Willen de heren zich amuseren, dan sta ik altijd voor ze klaar. Want ik ben Lola, zwarte Lola. Ik ben Lola uit de stripteasebar. Heeft u complexen, wilt u relaxen? Kom dan bij Lola in de bar. Komt u met velen, het kan me niet schelen. Dat is voor Lola geen bezwaar. Want in mijn hart
zijn heel wat plaatjes vrij. Dus zoek u troost, kom dan gerust bij mij. Want ik ben Lola, zwarte Lola. Ik ben Lola uit de striptease bar. Rode lippen, zwarte nylons en een massa krullend haar. Willen de heren zich amuseren, dan sta ik altijd voor ze klaar. Want ik ben Lola, zwarte Lola. Ik ben Lola uit de striptease bar. Willen de heren zich amuseren, dan sta ik altijd voor ze klaar. Want ik ben Lola, zwarte Lola. Ik ben Lola uit de striptease bar. Ik ben Lola uit de striptease bar. Tango d'amore, tango de liebe, tango d'amore, il tango degli innamorati, tango d'amore, tutta la notte, bocca e bocca, baciar, cuore e cuore, sognar questo tango d'amore. Bocca e bocca, baciar, cuore e cuore, sognar questo tango d'amore. Con poca luce nei locali notturni, fino all'alba si balla questo tango d'amore. Sui muri scuri vedi ombre baciare, senti poi mormorare questo tango d'amore. Dolly, hoe blijft ze doen? We zouden toch naar het casino gaan? Oh, kijk dat Dolly, ja, dat is niks te dol, hè. Oh, afgelopen nacht die wordt toch weer zo kort, hè. Maar vermoeiend, hè. Vermoeiend. Oh. Richtig kapot ben ze ervan, echt gewoon. Nee, te verder niet. Oh, zeemoed. Ben billig. Punt mich dat, hé. Dan kan ik zich dat direct zeggen. Och, mijn duifje, wat ben ze toch zuster vandaag. En daar die puntje, dat smaakt nog rotte blijer. Ik ben toch van die veel vuriger en geuriger gewend.
Zo kus ik altijd. Ik heb niet anders gedaan. En Duifke, heb je nog nooit tegen mij gezegd? Brand, hoe komst u vanaf? Ja, van de receptie natuurlijk. Die hebben me hierheen gestuurd. En daarvoor van heen. En wie dan, hè? Ja, met de bestelwagen. Hoe Angersmet. Trouwens, die rammelkist, die heb ik aan de kant moeten zetten. Omdat Stoe stom kook was vergeten te tanken. 8 kilometer heb ik moeten lopen. Als ze dan niet gelegen houden, hè, hou we lang aan liggen. Maar luister, ik me toch niet vertellen dat ze bij de wagen door hebt te staan. Dat ze er hoog worm in de kop op zich had. Maar, daar klauwen ze me gewoon nog. Ten eerste, ja, is het niet die bestelwagen, maar is het mijn bestelwagen. En ten tweede, hoeft toen niet zo te zijn dat zich immers zal gaan vergriepen. En die kist op 4 wielen. Dat is wat ik zag, als ze dat niet gelegen houden, houden we al lang in een uur gehad. Maar doe zit je niet voor 12 uur, dat is alleen maar grote heupstroontje. Doe zit op het held wie een kloek op de eier zit. Apropos eier, wie is het met de productiebuurs achter? Peter, als wie is toe er nog waars? Het is me eigenlijk een raadsel wie het kan dat ik op een paar dagen tijd meer verkocht heb als wat ik op wat Stoep in Gansewijk heb verkocht. Trouwens, eigenlijk is het niet helemaal geen raadsel. Want ik weet dat Stoep ik al die jaren heb zitten met zo de mieteren. Allee, vertel eens op wat dat zo al met dat geld gedaan. Vergok zeker. Of verzopen. Nou, maar dat is vanaf nu af aan is dat afgelopen. Ik loop me toch geen loer aandraaien meer door dich. Dus klaar. Die eierrapen, dat doe ik zelf. En in de man brengen, dat doe ik ook zelf. En het enige wat Stoe nog eens doen, is die honden voeren en die hokken zuiver maken. En voor de vaders, niks. Klaar uit. Maar dat bent ons een beetje menselijk. Dat kent ze mij toch niet allemaal aandoen, zo gaat. Moest toen zijn wat ik niet allemaal ken. Die verrekte ze exer. Echt hoor. De duivel mocht ze gaan halen. Ja, dat we de rest dan ook nog een keer met. 8 kilometer heb ik moeten lopen. Kiki, dat koffer, dat heeft me helemaal de das omgedaan. Hé, die arm, die hangen helemaal uit. Wat is ze zeggen? Wat zei ze niet door? Wat zei ze? Koffer. Jezus, ik wil je vertellen dat ze je nog langer wil blijven. Maak dich maar niet benauwd, ik blijf alleen maar het weekend. Trouwens, zou Stoe niet gaat blier zijn dat ik al die meuten voor dich heb gedaan, ja? Ja, zeker, Branda, natuurlijk. Maar de kent Bart toch niet alleen de verantwoording over ons bedrijf laten nemen. Die kent dat werk allemaal veel beter aan dat wat Stoe allemaal kent, hoor. Trouwens, kom doe eens fijn hebben, ik zit hier. Zo Stoe mij niet eens gaat beter begroeten. En dat met een fatsoenlijke kus. Kom neven, ik zit en zeg ik tegen jou. Zo, kom. Nou, dat is nog niet hoe allemaal die lui's bij zijn. Hier is geen kip te bekennen. Nou, ze staan zo en maar zo voordig. Maar nu kom maar, hier is geen plaats meer. Kom maar, je kan ze echt niet blijven doen. Volgens mij, ja, heb Stoe gaat voor mij te verbergen. Vertel eens op. Nee, beter als vandaag. Nee, wie kunstenaar, wie brandt echt niet, luister. Maar ik ben bang, hier is geen kamer met vrienden. Je kan ze echt niet blijven, nu kom maar. Oh, doe best bang dat ik geen kamer heb. Ja. Ook allemaal al geregeld. Ik heb hier mij, in dat hotel hierneven heb ik mij al een kamer geregeld. Hotel Panoramablik. Het uitzicht is werkelijk fantastisch. Heb ze zich wel eens gerealiseerd wat dat kost? En we zullen nog wat zuinig zijn ook nog. Zuinig zijn? Ja. Daar moest Stoe nodig gaat van zeggen. Heb Stoe dich dat verblijf hier eens gezien? Hoe Stoe best? Ik zou het tegenovergestelde anders als wel denken, hoor. Brand, dat is bittere noodzaak dat ik hier zit. Of mensen zeggen nog dat ik hier veel met plezier hier zit. Maar, nu kom maar met. Ik breng dich wel op een ramer blik of wie het dat tegen.
Kom, ik heb ze echt... Nee, dat loopt niet weg, hoor, dat totaal. Ik wil wel eens weten wie stoei bij ondergebracht. Maar mijn lief, Brenda, je mankeert die echt niks, echt niet. Want aan mijn rug, en ik maar hier erom op mijn kamermoeder zie en alleen zie. En die andere koergasten die gaan maar lekker dansen en denk. Nee. Du brengt het wel heel goed. Het is dat ik dich ken, anders zou ik dich ook nog gaan geloven ook nog, joh. Ja. Zeg, maar nou, kom maar, dan kan ze echt niet blijven, want we gaan zo eten. Eten? Eten? Ja. We gaan helemaal niet eten. Trouwens, ik heb garoets geen honger. Nee, want wie ik toezworen, heb ik me zo'n stapel boterhammen heb ik me gemaakt. Ja, dat heb ik me onderweg, heb ik me dat natuurlijk gewoon kunnen opeten. Want daar heb ik natuurlijk alle de tijd voor. Beter, dat eten is werkelijk. Maar vertel eens, wie is het met die rug? Oh, heel goed, joh. Maar heel goed, joh. Ja, nu vandaag kreeg je het op mijn zinnen van die tante, hoor. Nu kom, nu stel je eens niet zo aan. Laat die vrouw liever wat ze zien. En doe een schep meer aandacht aan mij schenken, ja? Maar mijn lief Brenda, dat brengt me alle tien aan en zo gaat. Want dat programma wat ik hier moet, dat wil ze niet weten. Ik heb vernemens en voor niks geen tijd. Nee, echt niet. En dat met zo'n rug nog, als je doet. Oh. Nu drief het toch niet zoiets, ja? Stel dich niet zo aan. Ja, en dan met zo'n achter ook nog hier. Sinds wanneer heb je dan die rekentek? Ja, sinds ik hier ben, en sinds dat programma wat ik hier moet rijden, dat wil ze niet weten. Dat is zo druk. En dat geeft maar allemaal op zijn 35ste niet. Dat is heel gedacht, als wie die moest doen, die hele dag achter me te jagen en te draven en alles. Dan moet ik gaan winnen en zo gaat. Als ik niet achter dich aan zit te jagen, Toes, dan wilst du me gewoon in slaap tijdens het werk. En als ik niet tegen die schreef, heel stoedig ons en is go. Ik zo, ja niet, moest een schoot luisteren. Doe was maar kopie. En doe was maar migraine als vriendje tussen den krijgen als ik een schat weet. Maar, mijn stem weer eigenlijk. Ja, nou, neem me niet kwalijk dat ik u lastig val. Charles Jansen is de naam. Ik heb geen machine. Zwijgelen. Zwijgelen? Ik? Nee, dat denk ik niet. Och ja, morgen naar een vruchtska. Doe, Gees met. Doe, hap, vooruit. Doe Gees met naar mijn kamer. We gaan koffer gaan voor uitpakken. Doe Gees op het bed zetten. En doe Gees niet naar weg. Totdat ik het zeg. Kom. Och ja, Brenda, kom maar mee. Kom maar. Ik heb Brenda weliswaar. Beloof dat ik de zoenblusser van haar in de gaten zou houden. Maar, wat wordt dat voor een resolute madame? Ja, die moesten zeker in de gaten houden. Nou, zeg. Au, mut, nee. Dat zal dat Mink van Engel, die Dolly, die zal dat allemaal leuk vinden. Is de rol als keurengel al wel gelijk uitgespeeld. Oh. Als ze zich nu maar niet op mij doet kuren. En met de dikke hand op zo gewoon, zou ik dan mogen zeggen dat je mijn keurdame zit. Hallo. Nou, was mijn moezenbergen nu? Dat geen woorden is. Hebt je soms zwijgelen? Nee, dat heb ik dich wel al eens gezegd. Maar ook zonder weet ik wel het een en ander te laten ontvlammen. Nee, dank je. Geen interesse. Ja, maar wat zou mijn moezenbergen nu toch zijn? Verdwenen met een lange vrommis. Wee, mijn moezenbergen. Ja, die moezenberken. En ik denk dat het seizoen van de moezenberkers alweer lang voorbij is. Oh nee, geloof dat me niet. Wij eenmaal van mijn gunsten genoten hebben, daar werd mij wel weer bevrijd. Zou je misschien zin hebben om met mij een stukje te gaan wandelen?
jammer. Ik ga je gerens de fijne omgeving willen laten zien, maar ja. Misschien ze een andere keer daarna. Ze moeten werken wel best wel toch. Hé, Benny! Hoe was het dan? We moeten nog gewoon. Mijn secretaresse die het zomaar en zo opdagen. Nee. En wat kunt die doen dan? Ja, die kunt me brieven brengen. Dat ondertekenen. Oh, maar dan moeten er wel heel belangrijke brieven zijn, hè? Ja, Als die gans hierher komt. Ja, ik weet ze, als directeur van het bedrijf best ook heel belangrijk, hè, want zonder mijn toestemming en aantekening lukt dat helemaal niet. Ik hou beginnen mijn verblijf hier om het afzeggen, ja. Maar, zeg, en hebben ze nu die brieven ondertekend? Ja, natuurlijk. Dan is die secretaresse dus weer afgetaaid. Nee, dat is het hem juist hier. Die wil nog een weekendje blijven voor zich de schone omgeving aan te zien, ja. En u snapt toch wel dat we, zolang als die hier is, niet zomaar samen overal kunnen laten zien. Nee, dat snap ik niet. Schaamt ze zich voor mij? Nee, gar niet, maar we kunnen je toch de mensen zo open en bloot geven. Nou, tjie. We hebben niet toch geen open huis en daarbij het is maar de secretaresse. En wij dus doet er zeker geen verantwoording over ze af te leggen. Mijn leef met Dolly Dot, je bent toch eens een beetje rustig meisje. Ik heb best wel een hele goede naam in mijn bedrijf op te houden. Ja, dan kan ik toch maar niet zo te grabbel gooien. Ja, maar die secretaresse heeft er toch zeker niks mee te maken. Wat stoe in de vrije tijd thuis? En als die dat niet snapt, dan zal ik haar dat wel eens aan het verstand peuteren. Het gaat rustig. Want luister, mijn leventje, dat is best wel een basistype. En ik wil echt niet hebben dat die dit gedaan deed. Nou, dan zal er wel eens achter komen wat een basistype dat ik kan zien. Kan wel zijn dat ze een andere secretaresse moet zoeken. Mijn leefbroemenvutje toch. Nou, luister toch eens. Die is best wel op een ander plaatsje nog te gebruiken. Maar, wat zijn voor een flirt van mij, hè? Daar kent hij geen enkel begrip voor opbrengen. En een flirt? Ik zou een flirt zijn? Vannacht tussen de Breng me toch niet in de problemen met die bevroemenvutje. Maar luister, als die afgetaaid is en draken, dan ben ik wel gans verdicht. Dan zal wel 100% verdicht ter beschikking. Och, joh. Mevrouw, zou je eens wat meer compassie met ons kunnen hebben en ergens angst kunnen gaan zitten hoosten? Werkelijk, mijn moezenburger. Die geef ik toch richtig op een wekker. Och, laat die toch roosten. Wie weet hebben we dus toch twee toch veel beter en fantastische dingen waar we ons mee bezig kunnen houden. Ja, eigenlijk wel, hè? Ja, dat dacht ik toch. Ja, ik weet nog wel een plaatsje. Dan zal ze op deze tijd vandaag niet bezuiken, hè? Kom maar gauw, hè? Ja, geef ze met. En ik ken er ook weer wat ze met Ik brandde wel eens waar beloof. Dat dat zoenblusser van haar in de gaten ze bouten. We kunnen ze toch moeilijk gaan zaden. En als we dan per se in het 7 staatsloterieën, nou dan duidt het maar. Trouwens, het is toch al gebeurd. Branden. Maar lief, u maakt me gaan schrikken, zeg. Sloeg ze te mediteren. Branda, loeser. Had je geweten al dat het zo lastig was om in gezelschap niet te kunnen kallen, zou ik dat nooit beloofd hebben. Ik ben blij dat ze dat niet hebt gedaan. Ja, maar het is vaak dus lastig, hè, om immer met de kop te knikken. Ik hoop toch ook zeker dat ze geen afwisseling hebt gehad. Ja, loeser, ik heb gewoon eens nee mogen suddelen. Gelukkig heb ze tenminste. Heb ze dat tenminste ook kunnen doen. Ja. Fijne afwisseling. Maar ik ben wel blij dat Stoe zo goed in best hebt gedaan. Want het is ja natuurlijk niet de bedoeling dat hij ontdekt dat Stoe hem dus bespioneren. Ja, maar weet ze,
Uiteindelijk zijn we is toch maar 1 keer in de 10 jaar met de schoolklasse treffen. Hè? En dat is nu alweer 9 jaar geleden. Dat klopt. Hey, en dat kan ik me nog als de dag van gisteren herinneren. Want dat vond ik het beste showreunie wat ik ooit heb metgemaakt. Ja, ik ook. En vooral wie er zag, oh, een applaus voor zijn ijzeren maag, hoe ze zat te brood leeg. Dan als we kunnen toekniepen. Vergeet het, toen werd toch weer onbeschoft even mij kunt zien. Ja, maar luister, de ganse dag is er mij blijven pesten. Oh ja, je weet het, hij is ook zo gemeen. Ja, en vooral wie we s'avonds op de dansvloer stonden en hij op hen zag en nu een solodans voor alle maagden. En doe, arm Sjoop, heb je helemaal in die eentje daar op die dansvloer moeten staan dansen. Ja. Maar toen heb ik me bedacht, manke, ooit zet ik dit in ze betaald. Hey, en nu heb ze die kans. Ja, normaal gesproken ben ik zo niet, hè. Maar deze suttelsplap, die heeft niet beter verdiend. Hey, vertel Micha, ik ben jongens met hem getrouwd. Ja, maar ik moet er nu wel zelf verboeten, hè. Wie bedoelt ze dat? Hoe krijg ik het nu? Nu moet ik me stom houden. Terwijl dat ik tegenover meneer Saals een goede indruk wil maken. Oh, ja. Oh, ik zie het aan dich. Du bent verleefd. Oh, wat is dat toch geweldig. Oh, ik ga het voor dich doen, maar ik hoop voor dich dat het allemaal gaat lukken. Oh, Brenda Loester, hij is al direct daags naar de administratie gegaan en hij heeft er naar mij geïnformeerd. Zodat hij toch gaat in mij zien. Brenda heeft zijn zus, de onschuld zelf. Nog zo bedeesd en zo zuchtig. En hij zou nog veel meer om me geven als ze ook nog wist dat ik koos kallen. Maar nee, kind, zo moest ze dat niet zien. Als Charles werkelijk zoveel om dich geeft, dan zal er die stommigheid van dich, ik bedoel dat stom zijn van dich, dat zal er gewoon accepteren. Trouwens, hij loopt toch ook met moeilijkes? Hé, Brenda, zeg het niet, Charles loopt niet met moeilijkes. Ja, het kent ook een ander Lucifer en zwijgele merk zijn, maar zeg nu zelf. Wem op de leeftijd heeft zo'n zwijgele tik nog? Nu nou waar, er is toch niks mis met en al lang niet zo erg als die in een Wienand de engeltjes verzamelt. In Wienand? Nou, dat is geen meidje. Nee. Maar we hadden een wolf in sopskleder, hè. Die noemen in de levensechte engel speelt. Vanachter tenminste. Vanachter? Wie bedoelt ze dat? Ja, engel is haar achternaam. Oh, zo. Ja, ik ben eigenlijk ook niet angsters van hem gewend. Als ik nu maar eens was, wordt er uitrong. We worden nog niet op de kamer. Er wordt er alweer met een of ander smoesje worden er alweer ertussenuit. Dus Jussa, hij ze het over een shop. Nou, ik zal dich dat zeggen. Volgens mij kent ze hem beter een onvolwassen kindnummer. Ik zeg het, ik zweer het, ik zal... Ja. Ik ga het nog maar eens een keer duidelijk maken. Ik heb geen zwijgelen. En trouwens, zou je er niet in stoppen met allemaal die qua jonge streken, zoals vuurtjes stoken of zo? Maar ik wil gaan niet funkelen. Ik wil alleen maar vispernullen. Vispernullen? Ja. Met zwijgelen? Ja. En daar haalt je er voldoening uit? Ja. Nu begint hij ook al met die ja-knikkerie. Ik hoop toch niet dat dat besmettelijk is? Spreken is zilver en zwiegen is goud. Ja, dat gaat misschien wel op voor de mannen, maar niet voor het zogenaamde zwakke geslacht. Want een zwiegende vrouw bestaat ja niet. Jawel, nou, nevenig. Ja, maar dat heb je zelf wie is gemaakt. Weet je, ik ga nog eens uitdagen om die zogenaamde zwiegzaamheid eens te doen doorbreken. Kind, ik ga nog maar weer eens op zoek. Wat hij van mij goed heeft, ja.
Ik was zo straks in de kuurwinkel. Voor zwijgelen. En daar zagen ze mij, hè. Dat de ganse vuurrood wordt opgekocht door een dame. Zit hier dat soms geweest? Oh, juffrouw Geels. Oh, verkennen we ons nog maar binnen een eeuwigheid. Zou je het misschien goed vinden en ze zich in het vervolg met de vuurnaam zou mogen nemen? Zou ik dat mogen? Oh, Lea. Och, en de naam van fluweel. Oh, Lea, Lea, Lea. Oh, uw muziek uit de hemel. Oh, ja. Oh. En dan moet je mij ook wel Charles nemen. Wilt je dat doen? Och ja, en die heerlijke Charles. Oh ja. Och, en zo zalig lang. Oh ja. Eigenlijk best wel lang genoeg voor ons alle twee samen wetsen. Ja, zo, samen in de zaal. Oh, heerlijk toch. Oh, en voor zo'n wandelen, hè. Je kunt iedereen zien dat we bijeen horen. Sommigen toch wel mogen zien, hè, Lea. Meneer Jansen. Die... Oh, hier blijft geen schoens op, geloof ik, hè. Oh, als ik dat even weet, dan word ik niet wie zo'n stormram aankomen. Nee, maar is dit een felicitatie weer? Ja, wat mij betreft wel, joh. Gefeliciteerd, man. En geen roog wat je vergeet. Ah, dan heeft het puntje toch weer een passend dekseltje gevonden. Nee, waar. En ach, dan is ons keurwoord toch niet alleen goed voor het genezen van lichamelijke kwalen, maar... Oh, meneer Jans, ondanks dit heugelijk feit, nu niet weg dat die bij de receptie de gorilla op u wacht. De gorilla? En wat moet hij dan van mij? Of het is soms zwijgelen. Zwijgelen? Ik denk dat hij het anders wil. Ik denk dat hij geld wil zien en niet zo'n klein beetje nog. Geld? Zeg, zit hier gisteren soms aan de boemel geweest? Oh nee hoor, ik ben niet zo'n boemelig type. Dan zal ik de andere meneer Jansen eens aanspreken. Misschien zat hij me gewoon weer kunt helpen. Och, Lea, laat me dich helemaal zo... Oh, Stop, ik kreeg een log. Wonder, dat is een wonder gebeurd. Du kent wel degelijk alle, ik heb het nu zelf gehoord. Nee, dat is geen wonder, dat is een noodsituatie. Als ik niks gezegd heb, zou ze nu voor burgmoord vastzitten. Och, mijn Lea, toch. Neem me niet kwalijk. Dat was gar niet mijn bedoeling. Ik wilde alleen maar aan mij benjen. En nu vertel me toch eens, sinds wanneer kent dich kallen? Och, sinds ik denken kan. Maar ik mag niet kallen vanwege Wien en Jansen. Ha? Vanwege mijn naamgenoot met de 2 S'en? Ja. Maar zo weet ik weet, is dat toch al voorzien? Oh, wat zegt u? Is dat zo krank? Ja, nee, niet van, dat bedoel ik niet met heilige sacramenten voorzien. Nee, dat niet. Oh ja, ik dacht soms. Ja, is van meer, van minder ernstige zegeningen, zal ik maar zeggen. Oh, zo. Maar nu vertel me toch eens, wat heb je eigenlijk met de meneer Wienand aan de hand? Och, dat is een heel lang verhaal. Dat vertel ik je nog wel eens. Maar niet nu hier. Stel dat hij bij ons kunt opdraven. Maar die uitnodiging om samen te gaan wandelen, is die nog? Jazeker. Weet je wat? Ja. We maken er gelijk werk van. Ja, doe maar. Wienand! Maar hoe hangt dat toch uit? Het stoer dat gebleven is. Overal heb ik naar hem gekeken. In de recreatiezaal is er niet. Hier in die tent die verderop ook niet. Op zijn kamer is er niet. Spoorloos verdwenen. Ik snap er niks van. Nou. Spoorloos is nog wel weer een beetje overdreven, hoor. Maar voordat je de politie achter hem aanjaagt, wil ik eerst nog wel zeggen dat ik wel de box van de man gezien heb.
zien, box. Zonder inhoud. Vertel op, box. Wie een van de massagecabines. Maar dat is helemaal niks vreemds, hoor. Voor een massage moet men zich eenmaal helemaal goed doen. Dat hoort zo. Massage nu op dit tijdstip nog? Dan gaan we maar eens vertellen welke cabine. Ho. Je kent niet zomaar naar de massagecabines gaan. Nee, helemaal niet. De toegang tot de massagecabines is alleen voor de patiënten. En daarbij, Dobby wat? Oh. Neven die box, hè, daar lag ook nog een blauw kletje met panterprint. En er sting een paar witte hooghekjes met inlegzooltjes. Oh, Dashmi! Daar zal ik wel eens even gaan vertellen dat ik dan... Nou zeg, met zo'n fik zou zelfs ik niet getrouwd willen zijn, zeg. Nee. Ik wil niet met een andere meneer Jansen en zijn zoon staan. Nee, daar zou ik niet tegen kennen. En zeg, en zullen we doen maar eens eindelijk die wandeling gaan maken? Ja, zullen we dat maar doen? Ja, zeker. Want het beste, ik heb gehoord, door zo'n schitterende vergezichten te zien. Volgens mijn berekeningen heb ik voor dit uur ook in miniatuur nog wel zeker 2200 zwergelen nodig. Hoe moet ik die zo gauw vandaan horen? Help mich, de voorstel met hem leven. Ik zal dich! Doe eens dan niet weg te kroepen. Kom hier, neven dich. Zeg ik tegen hier, neven mij. En zorg ervoor dat ik dich niet moet komen halen. Ik kan dich alles uitleggen. Hier wordt niks meer uit te leggen. Ik heb dich betrapt in de cabine. Met die sloerie. Met dat gescheurde blouse. Die heb ik de volgende keer in zo'n flottertasje uit. De zwepzouders, die blouse kapot gegeten. Als ik haar te pakken kreeg, dan breng ik haar in de vernieling. Gans! Alsjeblieft, mevrouw Jansen. Nu kalmeer toch eerst eens. Ja, maar ik wil helemaal niet kalmeren. Het enige wat ik wil is dat vrouwtjes te pakken krijgen. Ja. Wat ik met haar betrappen in de cabine. En als het dan niet zo donker was geweest, dan was ik nu ook nog weg moesten gaan uitkijken. Maar ja, die worm gaat de vlotter tussen. Maar dan moet het gewoon doen. Je kunt zien waar die broers aan het vergunnen is. Ik ga het kwijt. En doe zoals niet weten met wem toe in die cabine hebt liggen te rotzooien. En dan moest ik je zand in de kop vullen. Ik ga dat vrouwtje zo gaar ons niks vergoeden. En als ik dich nog een keer betrap met een andere vrouwtje, dan heb je geen kuur nodig, maar een doodskist. Ik ga toch maar leven lang veilig op. Nee, ik mag gewoon niet, dan kan ze me niet aandoen. Maar dan moesten die de slavers gevierd, moesten ze kijken. Oh, nu zie ik je. Wie zit hier goed? Ja, dat is de aanblik van een onschuldige man. De bag hebben de vuur in het rood erin. Onschuldig. En ik zou een furie zijn, En nu is het slus. Te lieve God. Moet leven. Kijk toch eens wie je man eraan toe is. Als Geer mij mijn gang laat gaan, dan ga ik hem zodanig toetakelen dat er meteen verdig is voor het rariteitenkabinet. Ja, ik ga maar gauw ertussen doen, maar ik ga eerst die calamiteiten allemaal hier regelen en dan ga je zo met mij met naar huis. Neem ik niet kwalijk, mevrouwtje Jansen. Of u maar naar huis gaat en wie niet, daarover gaat nou altijd de kuurarts. Er zit nog een slag erger als een man. De rotzak ligt er in een cabine te rotzooien met een of ander vrouwmes. Oh, wacht maar eens. Als ik die te pakken krijg, die gaat metmaken. Ho, denk er maar aan. Oh, wacht maar eens. Als ik die mijn eind krijg.
zou je maar eens kunnen zeggen hoe je je man kan vangen. Dan weet ze me nooit met de rotzak van mij. Nou, wanneer je hem hier tegen zou komen, of misschien in de gang tegen zou komen, wil je dan zeggen dat ik bereid ben? Bereid? Hoe heb jij het nou over? Hallo, mijn Jenke. Ik ben er. En hoe is mijn Jenke dan? Ik zou weer maar eens kijken, zei ze bij de receptie. Nou ja, gewoon voor gewoon even wachten. Het is goed weer. En geduld is een schoon zaak. Lang zal het toch niet duren voordat mijn Jenke kan opdagen. Want zo goed is het in de ogen wel niet. Maar wel lekker rustig. Godzang van die schoenblouse. Ze gaat de duurste die ik heb. Dat zou het nu ook uitgerekend mij weer moet overkomen. Die zit! Doe missen ik een flodder me dan. Doe kunt wel met iedere manskeer plat gaan. Maar van mijn wien aan blijft zich af. En dan krijg ze extra. Dubbel genaaid, dat helpt beter. Lia, ik durf te wedden dat ze helemaal geen idee hebt wie voor zwijgelen er nuttig zijn. Hè? Dat zal toch niet waar zijn? Mama, wat is dit hier? En nu zeg toch een schat. Mama, wakker werden. Wat is met die aan de hand? Ah, mijn Jenke, de beste, ja. Waar was je toch? Wie komt Stig hier? Of beter gezegd, hoe heb Stig nummer gezeten? Ja, dat weet ik Jongen, niet jongen, precies. jongen. Maar ik geloof dat ik even in dromenland ben geweest. Huh? Ik heb gedroomd dat... Ik wil helemaal niet weten wat Stoeding allemaal bijeendrumst. Maar wel wat dat ook te betekenen heeft. Oh, niks bijzonders, een klein ongelukske. Maar toch jammer van die blouse. Echt waar? Ja, ik weet het, ze wel duur zat. Ja. Maar dat kan ze toch niet maken? Dat gaat toch gewoon werkelijk te wiet. Rustig nu maar, mijn Jenke, rustig. Hoeveel in één keer zo dramatisch? Ze ken ik mijn Jenke helemaal niet. Maar stel dig eens vuurzik. Ik hou nog maar net één stapje in dat kuuroord gezet. Hè. Loop ik in een maand tegen het lief. En ik zeg tegen hoor. Getrouwd, ja. Helemaal getrouwd. Zo, en hoe duist die mijn jasken eens aan? Want die hoeven hier niet te zien op wat voor een onnette meneer die hier wat de beest op zoet gehangen. Ja, wat hebst u toch? Ik heb nog wat meer blouse in mijn kofferke, hoor. Wat dacht ze? Hè? Wat zegt Stig toch? Kofferke? Wilt dat zeggen dat Stig mogelijk langere tijd hier blieft? En sowieso. Waarom ben Stig überhaupt gekomen? Omdat ik die wonderbaarlijke prinses woever dat ze het aan de telefoon zelf eens wil zien. Ik ben er namelijk razend benieuwd, heer. Welk vrouwelijk wezen er eindelijk in geslagen is de belangstelling te trekken van mijn zoon, dat tot nu toe immuun is gebleken van elk vrouwelijk schoon, van welk kaliber dan ook. Dus, Mienke, zeg me eens, wanneer kan ik met die zo hoog geprezen Lea kennis maken? Denk ik zo meteen. Dat ligt eraan wanneer ze weer komt opdagen. Maar nu mich niet de ganse tijd junken, hoe ze bij is. Maar Jenke, hoeveel dat dan niet? Omdat dat zo idioot overkomt. Wanneer wilt u nu eindelijk eens inzien dat ik ook een volwassen kerel ben? Nou, werkelijk zat. Dat zal pas dan gebeuren als tegen vrouwke gevonden hebt die bereid is mijn rol over te nemen. Nou, dan zal ze niet meer lang over te wachten, hoor. Tussen Lea en mij is het al zo dik aan, hè? Dat ik er zelfs al een nieuwke heb durven te geven. Oeh. Dus gaat maar nou. Echt waar? Ja. Dan toch maar weer zo. Daar heb ik al heel lang op gewacht, dat maar wist. Ja, ik ook. Oh, maar nu is het dan eindelijk zoiets. Och, dan moet eens weten wie gelukkig dat ik ben. Ik doe dit mij nog plat. En dit werd er ook niet beter op. Ja, dan moest ik er dan eens gewoon aandoen. Die moeten die hier niet zo zien. Dus kan ik me dan soms op 10 kamer omkleden? Maar zeker, kom maar met. Goed. Ja.
Meneer Jansen, Huh? weet je, de gorilla uit de Schielenraad, die zoekt het nog altijd bij de receptie. En ik moet zeggen, ik heb eens naar hem gekeken en ik heb die Henk van hem eens bekeken, die heeft zulke schuppen. Oh. Een tijg Tom met door het gezicht wrijft, loopt je de rest van de leven in de ziektewet. Ongelooflijk. God, is de bulldozer er dan nog altijd? En wat moet de gorilla dan van mij? 485 euro. Oh. Dat kan helemaal niet. Dat moet een vergissing zijn. Nee, om zo snel mogelijk van de gorilla hoe dat kuurwoord die ik kwijt is en omdat ik eens wil weten met welke Jansen ik van doen heb ik hem de rekening gevraagd. En de rekening wordt gericht aan de heer Charles Jansen, Jansen met 1 S. Oh. En als omschrijving stinkt er champagne. Wat? Doe ze ons voor zoveel geld verzopen hebben? Dat krijgt ze nog in geen 100 jaar op. Ik moet het met dat figuur kallen. Dat risico zou ik maar niet nemen. De King Kong, daar leert geen Spaande van de kans. Zeg. Zeg, maar van een oude dame, daar zal er toch wel het beschaafder met hem springen, hè? Ja. We willen toch juist die kant doen, niet waar, mijn junke? Dus, dan ga ik dat wel even... Ja, natuurlijk, joh. Charles is Vertrokken. Voor ongeluk. Hij is getrouwd. Ja. Maar dit is toch hartstikke dat is mijn wienen toch ook. Als ze daar nu over buiken. Kom, verzin ganz alleen. Verstel me eens op, wat is met Tine Charles aan de hand? Zijn vrouw is gekomen. Een lotgenote dus, althans van mij. Vertrouwt ze dat aanhangsel van hem? Ik bedoel van haar dus ook niet. Dan moet ze nou gewoon zitten ze hier niet op dezelfde doevenslag. Maar, het zie ik betrapt. Oh nee, dat gelukkig niet. Maar ze is er wel achter gekomen dat hij in de vele avond een nachtclub hier zuin tegenover was 500 euro werd doorgedraaid. 500 euro? Boah, maar daar moet een kip veel eier voor liggen. Maar dat manneke, dat heeft wel een heel durse kelke gehad aan haar. Ik denk eerder net zo te Gwiefke, dat Serminkel van een Dolly, die mevrouw Engela, die heeft al de samens ingegooid. En hij is toen met al zijn onschuld zomaar ingetrapt. Engel, daar is ze niet te straks, hij is er te oren over. Hé, maar dan kent hij dus niet zien geweest, wat met wie dan in die cabine had te liggen te rotzooien. Maar 500 euro? Nee. Oh, nee. Dat vind ik niet normaal. Wem geeft nu zoveel net? Zoveel geld met aan zijn kerel? Ik heb hier de Wieland maar 40 euro metgegeven. Beter voorkomen als genezen, zeg ik maar altijd. Je hebt je eigen zelfs vergist. Nu zij toch uit met dat gejank. Geen enkele kerel is het ook gewoon waard om er maar 1 tron over te laten gaan. Zodra die boerderij kwijt is gaan die op hun trom houden. En ook als ze niks hebben om op te houden. Als ze soms weten wat ik daarmee bedoel. Ja, maar ik zorg me over de ambtenaar van de burgerlijke stad. Nou, ik zal dich dat zeggen. Wees blij dat die ellende wat er nou allemaal komt, toch allemaal bespaard is gebleven. Ja, maar weet je, zelfs voor de man van mijn dromen, zelfs van zijn hobby word ik gesarmeerd. Al meer dan 40.000 zwijgelen en allemaal bijeen gespaard voor hem. Wat moet ik daar nou met? Door de showjaren. Ik weet het. Toen is die cupjes er vanaf sneeën. Dus dat allemaal in een leeg beerblikske. En dat ze hem dan nog eens in voor de hand steken.
Weet ze, daar kreeg je helemaal niks van mij. Dat is sof. Goed zo. Goed zo. Zo ken ik dich weer. Zo ken ik met dich kallen. Blouse, als je haar gezien had, hè? Haar blouse wordt helemaal gezeurd. Tot hier, tot daar wordt laten zorgen te zien, tot zo. Schandalig, zeg ik tegen. En dat zie zich toch niet voor gezaamheid. Dat zet genoeg over dat volk. Maar ik kan het wel begrijpen. Het plezier dat hij haar weer zoog, wordt zo groot dat hij haar de blouse van het lief afzeurde. Dat is sof. Een gescheurde blouse? Zijn ze dat nu hoort? Jazeker. En ik ze samen. Ik van mij is het zorm. Maar Lea, heb je dat gezien dat Charles haar die blouse kapot heeft gemaakt? Bij Charles? Ja. Nee, wie hem zorgt te worden al gebeurd. Nou, dan wordt die prenten dus. Wat met mijn wienand in die cabine had te liggen rotzooien, wat ik dus in een optater heb verkocht. Wilst u zeggen dat 10 mannen in die cabine lag te sommelen met de vrouw van mijn Charles? Ja, ik wou me gaan er vast. Ik wou haar een passende shockbehandeling geven in die cabine. Maar ja, die ging me gaat de vlotter tussenuit. En dat gescheur van die blouse, dat heb ik nu nog wel in mijn oren zitten hoor. Och, dat arme Charles. Dan is het hem zijn schuld niet, maar van zijn vrouw. Echt werkelijk hoor. Gij ze nu ook nog medelijden kregen met Charles? Ja. Mevrouw Jansen, zou ik eens mogen weten wat hier met de gemannen boet gespoord? Ik? Helemaal niks. Nee, en waarom ligt hij dan boven op zijn kamer? Blooiend, apathisch. Dat geeft geen kick meer. Dat verheurt zich helemaal niet meer. Mijn beste man, dat zal ik je eens gewoon vertellen, wat er gebeurd is. Hij wordt aangeslagen door een gymnastische kuur, samen met een andere kuurgast. Ja, en hij stond nog het wankel bovenaan de trap. Ja, ik ga hem nog willen waarschuwen. Maar ja, het was al te laat, toen waren we al bezig met een neerwaartse spiraal van 12 trij. Een zeer interessante afdaling, al moet ik het zelf zeggen. En dan moet je met lachen. Ik zal je dat vertellen, hè. Nou, zo'n koprol, gaat hij zich wel uit in de kop laten om nog achter andere vrouwen aan te rennen. En waarom? Dat zit hij doe het op haar dooie gemaakt. Waarom zit je er niet bij je man gebleven om hem te troosten? Troosten? Ja, troosten. Wie dat dan? Je zou bij hem aan het bed kunnen gaan zitten. Je zou hem een handje vast kunnen houden. Je zou hem een verhaaltje kunnen vuur lezen. Je zou hem het moed kunnen inspreken. Je zou hem eens af en toe een kusje kunnen geven. Een kusje? Ik geloof dat je eens aan de kop moet vullen. Ik heb al gedaan, er samen aan mijn kop met hem in de hand. En trouwens, een fatsoenlijk muilke geven, dat heeft hij me ook nooit geven. Nooit! Mevrouw Jansen, dat zal ik je zeggen. Als ik een man word, zou ik dat risico ook niet nemen. Dan zou ze de grootste nachtmerries aan u verhogen. Als ze dat tijd durft te beweren, allemaal, dat vind ik niet normaal. Ja, Brenda Loeser, ik wil niet hatelijk doen, hè, maar zo helemaal ongelied heb hem niet. Heb je al eens in de spiegel bekeken? En dat moest toen nodig zeggen. Heb je al eens in de spiegel bekeken? Ja, weet je Brenda, ik heb dat zo strak gedaan en ik ben reëel verschrokken. En daarom ga ik nu naar boven, ik ga me een ander kleedje aandoen, me ga opschilderen en ik ga naar de kapper. En daarbij wil ik ook niet meer de stomme noot hangen. Want daar heb ik van het begin af aan een verschrikkelijke hekel aan gehad. Maar du kent me ook helemaal niet meer van het betekeniszin van het bespioneren. Dat is nu gewoon allemaal al voorbij. En trouwens, ik ga hier met al die calamiteiten gewoon regelen. En dan ga ik met hem naar huis. Vooropgezet natuurlijk, dat hij in zijn toestand wel verveur kent werden. Ja, Brenda Loeser, u hebt er in ieder geval voor gezorgd dat hij smeerlap er niet zonder kleerseuren vanaf is gekomen, hè. En dat vind ik geweldig. Maar, hé, amuseer dich strak, hè. Amuseer dich. Moest je die ook maar een hebben om me te amuseren. Maar misschien,
kan ik dat braakmiddel van mij gaan? Kan ik dat misschien wel eens met de gelijke munt terugbetalen? Ja, dat ga ik doen. Oog om oog, tuin om tuin. Huh. Maar wie? Wie ga ik dat nu? Ik weet het. De eerste, de beste kerel, die wat hier Kalikum aanlopen, die is van mij. Die gaat voor de ratten. Dat ga ik doen. Mevrouw Jansen. Oh. Help, help, help! De Brenda! Wie kunt stoeien? Ik heb je toch opgesloten? De man heeft me goed te liegen voor ons, hè. Wem heb ik toch toestemming voor gegeven? En wij hebben die toestemming gegeven die aan zo'n onschuldige man te vergrijpen. Onschuldig? Hier zou het onschuldig zijn. Brenda, schaamst u dich niet om zo'n man te bespringen? Schamen? Waarom zou ik me toch moeten schamen? En trouwens, ik bespreng Wem. Ik wil. Du bist zo immer veel te lui voor. Ik te lui. Nu zit me degene de kopie nou. Dus, maar. En migraine. Als ik in een keer wil. Nee. Immer het er het over. Ja. Maar dat immer, dat is Kerstmis en Pinksteren. Het bed van ons, het enige wat stoerder in huis, is alleen maar harteloos snurken. En voor de vader dus doe helemaal niks. Dat is niet waar. En dat kan ik bewijzen ook. Oh, echt waar? Ja. En wie dat dan? Man kent. Hier, wie gij sticht dat dan allemaal bewijzen? Nou, kom maar. Telefoon voor mevrouw Jansen. We spreken ons nog. Jong, we weten die verlapte doos van wie spreek je? Nee, meneer. Maar toen ik zo wie die ik bedreigde, leek me de telefoon de beste oplossing. Maar Pip, joh, du bent echt voor een reddingsbegrader. Hier, kom hier. Dat kunt niet dubbel en dik toe, hier, alsjeblieft. Maar, dat is weer samen, ik weet het, waar komen die? Oh, geweldig. Ze brengen mijn reddingsactiviteiten nog, of zijn die nog loenen door. Ja, dat is maar goed over. Maar zei, ik zal nog even ze aan de kal proberen te houden, zodat hier in alle gemagen en alle rust weer helemaal op rust kan. Ja, dat mag goed. Ja. Goed genoeg. Als ze maar genoeg strikt staat, jong, dat is zo, gaat je er gewoon uit. Wat ben ik blij dat de Pim mij nog zo goed verpakt heeft. Oh, dat is de koerste hupsen, mensen gedaan en zo gaat. Nee hoor. Anne, gouden ongelukske gehad. Och ja, zo koos het een nummer, jongen. Toch niks ernstigs hoop ik, ja? Nee, dat valt wel tegen, jongen. Och, jee. Maar we hebben het echt zo. Dat is toch nooit het werk van een echte dokter? Maar zeker, dat Pim... We hebben toch zo amateuristisch verbonden? Ja, dat Pim. Dat mannetje van alles en van heel veel. Hoe dat is de kuur of koos te winsten ons gedaan. Nou, we zien nog wel vertrouwen in hem te hebben. Die heb ik al een paar keer het leven gered. Oh joh. Maar van eerste hulp heeft er toch echt geen kies van gegeten, zie je niet? Ja. Ik ga er eens herkijken. Ik ben vroeger een verpleegster geweest. Oh ja? Fijn zeg. Och joh. En dit het pijn? Maar ik haar niet, ga maar weer. Wat lekker zeg. Jo, ga maar dieper. Och joh, eerlijk zeg. Maar. Wie dat? Kunst toen nu een beetje nog ervan krijgen, dit is werkelijk bij de beste af. En Geerdo, als je nog één keer met de tangels en mijn man komt, dan kan je er ziekenhuislokken opsnoeven. Als je tenminste nog toen het snoeven in staat zit. En wat is dat nu hier weer allemaal los? Is dat werkelijk nemersbeveiligd voor een gipsciterie? Dan moet je er maar voor zorgen dat uw vrouw van mijn wien aan de hand blijft. Nou, als je u voordat terug gaat beustelen, eerst eens hij omhoort, dan wist je dat dat niet mijn vrouw is, maar mijn mama. Nog erger dus. En dat op de leeftijd. Hier zou ik de kop moeten. Ogen uit de kop moeten schamen.
Nou, hier zit Ange ook moeders mooiste niet meer, hè? Als ik mich toch zo zou opkalefateren zoiets Gerard heb gedaan. Wat meent je wie ik er dan zo goed zijn? Nou, hier kunnen we dus proberen. Bij een firma die zich gespecialiseerd heeft in het opknappen van oude graafkelders. Oh, maar ik hoef mich toch niet zo te laten beledigen door Ruggie. En nu is het sloes! Je zit hier, gast in een kuuroord en geen viswief op de markt. Kom mama, gewoon leer zoeken. Dat is wel niks van gezelschap voor dich. Hé, die moezenbeertje, ik heb er geen vraagjes. Hè? Oh, is dat die secretaresse moezenbeer? Aangenaam kennis met u te maken. Ik heb al het een en ander teruggewerkt. Van uw directeur. Directeur? Oh, dat zou we wel willen, ja. Daar is Gerard geen plaats voor en ons tweemansbedrijfje. Het enige wat er is een baas. En dat ben ik. Tweemansbedrijfje? Nee, je bedoelt er zeker 200 te zeggen. 200. Het terug dat wies gemaakt. Nou, de oplichter hemzelf. Als we nu eens gewoon beginnen om die 2 nullen weg te laten, dan hebben we er 2 over en dan komen we al een heel eind. En wat dan nog overblijft, dat ben ik en Bart onze hulp. En veel zorgen ervoor dat onze eierhandel overeind en gezond blijft. Ja, maar wie moet ik dat nu begrijpen? Ja, gewoon. Zoals je al zag, ik ben de baas in het bedrijf en hij daar. Ach, nu kijk, is er weer ertussenuit. Maar ja, hij zorgt ervoor dat de eieren rond werden gebracht aan de man. Nou ja, liever aan een vrouw is, denk ik zo. Eier? 100? Nee, je moet een misverstand in het spel zien. Wienante is directeur van een groot productiebedrijf met wel 200 medewerkers. En hij is constant op reis. Zakenreis. Ja, van dat productiebedrijf, dat klopt wel een beetje inderdaad. Het zijn dan wel de gevederden die dan verantwoordelijk zijn voor het productieproces. Maar dat van 200, dat klopt echt niet. Het zijn er namelijk 166. Inclusief de hanen metgeteld. En op zakenreis gaat meneer Wienand eigenlijk nooit. Hij gaat wel heel veel op jacht. Oh, mijn directeurtje is ook nog jager. Ja, jagen. Op wild in een kort rukske. Wat hem verzeen in zijn onderhoud. Heb je er nooit gehoord van eieren Hanjel Jansen? Nee? Nou, zonder schaamte leut Wienand Jansen overal de puppetjes dansen. Hij brengt de eier hoes en hoes en is een mini-bedje toes. Ja, maar hoeveel redt hij dan een secretaresse nodig? Ik wil nog toch wel eens onderhand weten wat mijn man u nog allemaal meer wiesheid gemaakt. Boeten het feit dat ik zijn secretaresse zou zijn. Uw man? Wilt je daarmee zeggen dat Wienand getrouwd is? Maar ja, wel degelijk, liefeke. En laat er geen misverstand over bestaan. Hij is namelijk al bijna een kwart eeuw met mich getrouwd. De godsgloeiende gloeieling. Als de lelijke stinker me zo meent, oh, dan krijg ik wel te pakken. Die is graag een shot in de rood. En als dat leven derken en een omelet van mijn man wilt maken, dan wil ik toch niks van missen. Het werd zo langzamerhand tijd dat ik eindelijk eens te zien kreeg. En dan zou ik gewoon denken dat ze een Fata Morgana gezien hebt. Nou, zal er wel zo zijn, mama. Nog even geduld, ben ik intussen maar wat blij dat ze dich niet vanaf het begin gezien heeft. Ik bedoel, met die gezeurde blues en zo, die heeft er zich van alles bij gedacht hoor. Maar jong, dat hoort toch niet het werk van die flitspuit? Oh nee? En wij kent dat dan uitgebreid te hebben?
Nou, dat kwam op naam van de gorilla uit de Schellenaap. Wie ik hier aankwam en wie de balie mijn naam zei. Toen had de aangeklede bulldozer dat Jimber gehoord. Die sprong op mij af. Die pakte mij bij een arm vast. En wie verschrikt naar achter ging. Hoor wat al gebeurd? Toen hing mijn moe op 6:30. Och, wat ben ik toch blij voor, zeg. Dat stik het gar niet was, die met mijn naamgenoot in de massagecabine gelegen heeft. Wie ik dat hoorde, hè, ik was helemaal van slag. Nou, maar wat dacht ze wie blij dat ik word. Dat uiteindelijk bleek dat niet Stigget geweest is. Die met dat personage, deze mevrouw Engel, dat bijna €500 in de nachtclub verbrast heeft. Met dat geld zou ik nog wel vrij gehad hebben. Maar niet met de floddervlinder. Het is een grote vraaglap. Wat hij zich niet allemaal permitteert, hè. Zijn rekening op mijn naam laten zetten. En nog een geluk, hè. Dat de gorilla koos bevestigen dat er mij nuts gezien heeft tussen die bende bavianen in die bar de Schellenaap. En mama stelde zich voor dat Lea wou gaan denken dat ik een wille, onverantwoordelijke toes ben die al het geld maar erdoor draait. Oh nee, joh. Oh jong. Vrouwen hebben die angst nog nooit geïnteresseerd. Maar nu geloof ik dat ze toch wat flink te pakken hebben, sa. Ja, dat is waar. Zo verleefd word ik nog nooit. Wie is die nette dame daar? Geen idee. Interesseert me ook niet ook. Van mij is er nog maar één. En dat is mijn Lea. Mevrouw Jans, de directeur zou ik eens her willen spreken. Wat zou die nu van mij moeten? Hebst u soms het uitgevreten, junke? Nee, mama, echt niet, nee. Nou, dan zal het wel weer met de gorilla te maken hebben. Maar als die maar niet denken dat ik daar even €500 neerkom. Goeiedag. Neem me niet kwalijk dat ik u lastig val. Sarah Jansen is de naam. Hebt je misschien zwijgelen? Maar zeker. Kijk eens, zie je. Wel zeker En misschien kan ik er nog meer krijgen. Dat is fijn, dit. Heerlijk. Zo, geweldig. Maar wie koos je nu eigenlijk weten dat hij zo om zwijgelen verlegen zit? Ten eerste omdat je mij dat zelf gezegd hebt. En ten tweede omdat je met iedereen om zwijgelen loopt te bedelen. Meneer Sals Jansen, met 1 S. Huh? Dat zal toch niet waar zijn? Lea, du bent het werkelijk? Ja, Sarels, ik ben het echt. En du ziet zo uit wie? Och, daar heb ik geen woord voor. Dit moet ik mijn mama vertellen. Mama? En intussen niet meer weglopen nu. Mama! Oh, wat voor een wonderschoon engel hebben ze helemaal nu weer gezongen. Jansen is de naam, met 2 S'en. Van super, hè? Ho, en sexy. Zeg, is hier zeer zeker net aangekomen pas, hè? Nou, laat dat even gauw uitkomen. Je valt met de vod in de boter. Want er is een wonderschoon omgeving hier. Ja, weet je, en ik ben groot grondbezitter, hè. Ja, ik kan het dat allemaal laten zien, ik ben er deskundig op. Zeg, maar bij mij heb ik het genoeg, hè. Geels. Geels. Zit je de dochter van die huis- en keugtante? Wie kent nu zo'n verschrikkelijke vogel verschrikken? Zo'n juweel van een dochter hebben? Ja, sorry, ik wil ik moeder niet de kiek zetten, dat is niet de bedoeling. Dat zal ik tegen zeggen, eieren Jansen, met dubbel S van slome sukkel. Ja, de verschrikkelijke vogelverschrikker, ja, dat ben ik.
Eigenlijk, wie is de aanmoorderij gekregen om het te weten? Ik ben het, Lea Giels. De vroegere zorgvriendin van die vrouw. Al heb je toen mij zo nooit genoemd. Nee, want ik vroeg maar de ijzeren maat. En hoe ijzer is, dat zal ik nog eens laten zien, doe zo. Nee, jaloester, ik ben al zo gewond. Zitten blijven. Zitten blijven, Eiger Jansen. En nu neem ik op. Waarom neemde Stoel mij immer de ijzeren maag? Ja, dat is waarom dat ze zo goed zoos. Toen kost er een dichter van een zien wat voor en achter wonen. Doe, was een standvlek voor alles wat man is. Nee, ik moet niet nog geen schroeven leggen. Doe zou toch wel de laatste zinnen weg dat voor ik gegeven zou hebben. En trouwens, maagzin is toch zeker een stan? Nee, zeker niet. Zeker wie zijn hoedhuis. Nee, dat is toch jammer. Meneer Jansen, er is gewoon weer op komst. Ja, ik leef net bij een directeur langs in kantoor. En dan zag ik die twee dames Jansen, ook die van u. En de gorilla uit de schele afzetten. En toen zag ik dat uw vrouw, de gorilla, €400 betaalde. En ik moet me sterk vergissen, die is nu op weg hierin. Dus voor ik best wil, zou het beste zijn dat je met mij metgaat en dat die je niet direct zoekt. Loes, dan heeft hij dan ook dat geld gegeven. Dan heeft hij dat ook gevonden. Pim, jongen, hier, kom niet. Kom niet. We maken de schouderveu, doet hij weg. Kom, we maken er weg, kom niet. De meeste lui werden door zaad en zangwies. Maar dat zal ik nooit leren. Maar dat gesprek van juist, dat hoor ik zo in de roos. En nu wil ik wel eens weten hoe toe aan dat geld is gekomen wat ik op die kamer heb gevonden. Het stoel soms een bank ook. Allee, doe die de mondje op. Dat heb ik gewonnen met poker. Zoveel? Ja, vanaf dat stoel je best woord, net maar gelukkig in de liefde. En als ze denkt gelukkig in de liefde, best wel gelukkig in het spel. Ja, ik moest die rekeningen de schelen aanbetalen. Wem heeft die toestemming gegeven om zoveel geld naar hartelus uit te geven? En een of ander duister hol. En met wat voor een goedkoop vrouw me zo? Nou, zo goedkoop was ze niet. Zwiet, doe vlieren, fluiter. Ik zal mij toes in de ruimte liggen te werken. En doe gij dat geld hier gewoon naar hartelus uitgeven. Ik dacht het niet. Afgelopen. Doe gij met niks met de hoes. We gaan nu eerst een koffer inpakken. Kom, hup, naar die kamer. Och joh, kom maar leven Brenda, kom maar gewoon maar. Och, wat zielig. Is het dan nog niet gegund om vanavond afscheid te nemen van mevrouw Engel? Zal die vanavond alleen naar de steile aap moeten? Och, daar is ze dan. Mama, mag ik zich voorstellen? Dit is nu mijn Lea. Aangenaam kennisgeducht te maken, mevrouw Jansen. Hier zit Lea. Kom je het me aan de telefoon heel anders beschreven. Je hebt meer even. Maar hoe ik me over verwonder, je kent dus wel degelijk alle. Ja, mama, dat zal ik je allemaal later nog wel eens goed uitleggen. Dus u is nu dat ze met een gerust hart naar huis kan gaan, omdat ik hier in Gooiheind ben. Ja, dat zie je niet. God, dat zo'n kuuroord voor meer dingen kan delen dan ik voor mogelijkheden hoorde. Misschien dat ik zelf wel eens, vooral nu mijn taak als mam. Ach, laat ik maar weer opstappen. Ik hoop dat Geer, of mag ik wel dicht zeggen? Jazeker, want ik ben vast van plan om een zwandochter te werden. Nou, dan hoop ik dat ze mij zo snel mogelijk met mijn zoon komt bezoeken. Zeker, dat doen we. Direct naar de kuur, ja. Daar verheug ik me op. Nou, dan zou ik zeggen, nog heel veel plezier tegen, voor de rest van uw verblijf hier, ja? Ja, dank u wel. Ja. Zo, zeker. Oh ja, Lea. En denk eraan, zorg goed voor mijn zoon. En je doet niet te gat. Oh, Lea. Hoorden ze dat? Mama zag, mijn zoon. Zou dat betekenen dat ze mij dan nu eindelijk, na al die jaren, als een volwassenheid ziet? Hallo?
Kijk eens wat ik het voor interessant heb. En wat kan Dolly dan wel niet allemaal verkrijgen? Niks. Ga niks. Zo. Moest ze dat zien? Pakken ze zich de eerste de beste die ze voor de voordeel hebben. Terwijl ze het neusje van de zalm kunnen krijgen. Hier. Dat mag ze van mijn cadeau hebben. Ik ga me toch niet afgeven met alle kerels hier op de wereld. Nee, zat kerels op de wereld. Echte wel te verstaan. Pim! Pimmy! Zelfs laat er liggen. Want ik met een hobby van dich, dat kan ze voorlopig wel vergeten. Lee je aan dich, weert we hebben gewoon eens verschrikkelijk uitkeren.